gaat ervan uit, toen dat werd vastgesteld, dat de energieprijzen al verlaagd waren en dat de toeslagen al beschikbaar zouden zijn. Dat de kinderopvang gesubsidieerd is en dat water weer betaalbaar is geworden. Maar als je nu kijkt naar wat er daadwerkelijk gebeurt, dan is van een structurele verlaging van die levenskosten nog geen sprake. Wordt dat herkend? Want mensen werken zich te pletteren op de eilanden, vaak met meerdere banen. Maar het lijkt erom dat dat alleen maar het minimaal is om in armoede te kunnen blijven leven. Maar dat is natuurlijk niet de bedoeling. Voorzitter, over verduurzaming. Bij uitstek op zon- en windovergoten Bonaire, Estancia en Saba is het verduurzamen van de energievoorziening een effectief armoedebestrijdingsinstrument. Dus als de nieuwe staatssecretaris zegt armoedebestrijding heeft mijn prioriteit, is hij dan ook bereid om alsnog af te zien van de nieuwe olie-infrastructuur voor Bonaire? En zo niet, dan hoor ik graag hoe volgens haar de volatiele prijzen voor fossiele brandstoffen gaan helpen met de armoedebestrijding op dit eiland. En voorzitter, mij bekruipt vervolgens nog steeds het gevoel dat als het om het kabinet nog steeds krampachtig de hand op de knip houdt als het gaat om Bonaire, Estancia en Saba. Een voorbeeld. BBT op Bonaire kreeg 10 miljoen om te verduurzamen. Maar we weten allemaal inmiddels dat het waterleiding- en energiebedrijf voor de verduurzaming van 80% van het energiebehoefte ongeveer 60 miljoen nodig heeft. En dat gaat dan om 8 relatief kleine windmolens. Hoe kan dat? Ik kom er straks nog op terug. Om dat probleem op te lossen. Voorzitter, ik lees ook dat er een klimaatfonds wordt ingesteld. En ik citeer, waar vanuit het principe van comply or explain wordt verkend hoe Caribisch Nederland hierin kan meelopen. Is dit hetzelfde klimaatfonds als de 35 miljard voor Europees Nederland? Uit deze pot haalt het kabinet nu 1,7 miljard voor windmolens in de Noordzee. Is de staatssecretaris bereid zich in te zetten om die financiering van die 60 miljoen te realiseren die nodig is om ook in het Caribisch gedeelte van dit koninkrijk de energietransitie verder te brengen? Groot geluk, kleine moeite zou je zeggen. 1,7 miljard versus 60 miljoen. Dus weliswaar alleen Bonaire, dus er komt nog wat meer bij. Maar ten opzichte van het enorme bedrag, wat eigenlijk in een crisissituatie waarin we nu verkeren, toch vrij makkelijk voorhanden is, zou dat ook vrij makkelijk voorhanden moeten zijn voor de eilanden die al een hele tijd in een armoedecrisissituatie verkeren.